De Vlaaielfeesten in Oude en Nieuwe Hoorn hebben zaterdag 25.000 betalende bezoekers getrokken. Dit was mede te danken aan het zonnige weer. Topper was de gratis toegankelijke boerenoptocht, een 4 kilometer lange stoet van oude antieke voertuigen en rijdende tafereeltjes. Zelfs dieren speelden hierbij een rol, zoals de ganzen die begeleid door muziek in ganzenpas tussen het publiek doorliepen. Ook de Vlaaielkoningin 2008 kwam in de stoet voorbij. Het is de 18-jarige Greta Zwanenburg uit de Oude Hoornen. Op het evenemententerrein was van alles te zien en te doen, zoals oogst- en dorstdemonstraties. De dag kon worden afgesloten met een ouderwets maal.